Dit programma loopt in samenwerking met het Provinciaal Bibliotheekcentrum. Dag kijkers, Bladwijzer is terug van vakantie en helemaal uitgerust om u weer te overladen met boekennieuws. Dit mooie gebouw hier is de kapel van de kolonie van Merksplas. Hier loopt een straffe striptentoonstelling over hoe boefjes en schurken in onze stripverhalen worden afgebeeld. Van Nero en Suske en Wiske tot comics die gemaakt werden door de gevangenen van Turnhout. Straf gestript loopt nog tot en met 25 april. En van de boefjes hier in de kapel gaan we naadloos over naar een andere komische schurk, de heer Vitalski. Hij kreeg van ons 100 euro en trok hiermee naar de slechte in Antwerpen. De literaire buit die hij daar verzamelde voor onze Bib van Bladwijzer is op zijn minst opmerkelijk te noemen. Kijkt u even mee naar de hilarische strooptocht van Vitalski. Hier staan we voor de slechte in Antwerpen. Er zijn in Antwerpen twee slechtes, maar deze is de slechte op de Wapper. En dat is eigenlijk de beste, omdat hier de enkelvoudige exemplaren liggen, de echte snuisterijen. Eigenlijk is het te goed weer om in een boekenwinkel te zitten, maar het is wel perfect weer om op een terrasje een boek te zitten lezen. En je kan natuurlijk geen boek lezen als je niet eerst een gaat halen. Aan de ingang van de slechte ligt er altijd al direct een heel erudite selectie klaar. En we hebben geluk, we vallen met ons kont in de boter. Want hier is een dichtbundel van mijn goede vriend Andy Fieris, die onlangs de debuutprijs heeft gewonnen. Dus die neem ik graag mee, ook al is die duur, vind ik. Maar bovendien zijn grootoom Leonard Nolens verzamelde gedichten. Verzamelde dagboekfragmenten, die eigenlijk nog leesbaarder zijn dan zijn ook wel prachtige gedichten. Dus dat is eigenlijk bijna pech. Ik ben nog maar 1 meter binnen en ik zit al op een derde van mijn budget. Misschien is dat in 2010 niet meer zo heel erg interessant, maar ik heb ook een Napoleon-collectie in mijn boekenkast. En in de slechte is er ook altijd een afdeling Napoleon-literatuur. Nu, de meeste van deze boeken heb ik al wel, behalve deze. Dat zijn wellicht de memoires van een soldaat van Napoleon. Daar heb ik ook een hele reek van. Dat zijn bijna allemaal verhalen die eindigen in de sneeuw in Moskou, waar die allemaal verkleumd zijn geworden. Dus die wil ik ook wel heel graag. Ja, Wellington, dus de grootste vijand van Napoleon, vind ik eigenlijk een beetje te Brits, want dat is de grote tegenvaller van Napoleon, dat hij uiteindelijk is verslagen tot een complete nerd. In Wellington, dan word je al bijna terug pro die fascistische Napoleon. Maar deze neem ik graag mee. En nog, er zijn in de slechte eigenlijk zoveel boeken dat je je gerust kan beperken tot alleen maar de boeken die zijn uitgestald om toch je keuze te vinden. Want hier is een renaissancistische schrijver uit Italië, die leefde dus in de 16e eeuw in Italië, Cardano, en dat ga ik ook lekker meepakken. Dus mijn geschiedenis is ook al in orde. Mijn eigen niche is 18e en 19e eeuw, maar sinds kort, namelijk voor mij sinds de herontdekking van de Don Quixote van Cervantes, ben ik toch ook in de 15e, 16e en 17e eeuw beginnen grastuinen. Probeer ik dus mijn pakens een beetje te verleggen. En ik vind dat nu wel heel erg interessant, dat zonnige Europa van de 16e, 17e eeuw, de allereerste brilglazen, de allereerste humanistische principes. Ik denk echt wel dat het 400 jaar geleden altijd veel beter weer was. Beneden nog een muziekboek misschien? Of? Hier zitten we aan de muziekbiografieën. Dat is toch ook altijd leuk, omdat je daar niet bij hoeft na te denken. Eigenlijk zijn al die muziekbiografieën hetzelfde. Dat is altijd, toen hij 14 was, hoorde hij op de radio Elvis Presley. En toen wou hij zelf ook een held worden. En dan enkele hoofdstukken dat dat mislukt. Dan dat ze een goede manager tegenkomen. Dan dat ze succes krijgen en een bras krijgen met die manager. En dan dat ze begraven worden wegens een overdosis drugs. En daarom zal ik deze gedichten van Jim Morrison meenemen. En weet je waarom ik die meeneem? 3 jaar geleden zat ik in een financiële crisis en heb ik boeken moeten verkopen. En dit is dus eigenlijk nog een boek van mezelf geweest. En dankzij jullie kan ik die nu terug mee naar huis nemen. Jim Morrison is toch wel mooi, de man die
als eerste de popmuziek injecteerde met een filosofische ondergrond. Een beetje pathetisch gebeurd, maar dat kon ook niet anders, omdat hij eigenlijk geen voorganger had. Dus doe het maar eens. Bovendien is Jim Morrison de enige van wie ik het wel degelijk mogelijk acht, anders dan Elvis Presley of Mohammed Ali, dat hij zijn dood heeft geanceneerd. Iedere dag als ik de krant open doe, ben ik daar psychisch op voorbereid dat er gaat staan: Jim Morrison is in een coiffeur binnengewandeld. Nu zie ik hier toch ineens een briefje. Hey Elke, thanks for the nice dinner. Want dat is toch ook wel het heerlijk fetischistische aan tweedehands boeken, dat je altijd een beetje de geschiedenis opsnaft van de vorige mensen die zijn gestorven met een kop boven die bladzijde. Het is een liefdesbriefje van Steve aan Elke. Als je nu kijkt, mag je dat briefje voor 10 euro komen terughalen op de redactie. Dat gebeurt ook niet zo heel dikwijls dat dit kastje open staat. Dus dan kunnen we misschien over het bel van Karel van de Woestijnen en Guido Gezelle, want we kennen onze klassiekers, zonder dat iemand het merkt, want dat is zeer strafbaar, dit kastje zo eens lekker openschuiven. Normaal moet je dat gaan vragen, maar dat doe je niet, omdat je weet, dan ben ik mijn geld kwijt. Want die boeken zijn natuurlijk duurder, hè? Dit zijn de verzamelstukken. Wat is dit bijvoorbeeld? Maar het is ook altijd Frans, hè? La fin des temps. Het ruikt naar de koffie van ons grootmoeder. Ze is zelfs rijkelijk geïllustreerd. Dus Napoleon die zijn erectie probeert te verbergen. We zullen eens zien bij de geschiedenis van België. Dit is de biografie van André Luijzen. Als je dit in de kop ziet, dat kan niet anders dan een chef zijn die in de jaren 70 in Vlaanderen actief was. Maar juist het obscure daarvan spreekt me heel erg aan. Het gaat dan over Gaston Geins en van die mannen. Dus dat wil ik de kijker van dit programma ook wel aandoen. Dat als hij deze boeken wint, dat er ook zo'n dorre, droge geschiedenis van de Vlaamse realiteit bij zit. Inderdaad, hier gaat de literatuur over in het oud papier. Je weet niet waar begint het oud papier, waar eindigt de literatuur. Zobied kom ik hier mijn eigen boeken tegen. Een bijzondere aanvulling voor onze eigen bladwijzercollectie. Zoveel is zeker. En dan is het nu tijd voor het nieuwe boek van Michel Follet. In Rozen of Distels voor Sandra maakt hij met anekdotes uit zijn lange carrière als radiomaker duidelijk dat er niet meer wordt geluisterd naar het publiek. Het Vlaamse populaire lied en de liefhebbers van het genre blijven in de kou staan. Het is een boek met stekeltjes over pure nostalgie, maar ook over de realiteit. Hey, goedemorgen, 7 over 8. Dit is Joe in de ochtendspits. Voorlopig valt het nog wel mee op de weg, maar ik vrees dat het over een kwartier helemaal anders uitdraait. De E19 begint het een beetje verkeerd te zitten, maar dat zien we wel straks. Jimmy Frey is toevallig mijn kindidool, omdat de eerste plaat die ik ooit kocht was zo mooi, zo blond en zo alleen. Echt een klassieker. Een knap nummer vind ik. Daar zit passie in, daar zit vuur in. En ik vond het een perfecte rode draad voor het boek. En dan ja, met rozen of distels voor Sandra, een bloemetje of een brandnetel, een compliment of een affront. Maar in feite, hij zal even slaan, wat ik de hele tijd in het boek doe, zal even slaan. Er zitten ook rozen en er zitten ook distels in dat Vlaamse lied. Daar waren veel dingen mee te doen. En jawela, nachten van Parijs. Oh, ho, la, la. Alle zenders zijn zo opgeschoven en zo dicht naar elkaar toegegroeid dat je als luisteraar te veel keuze hebt. Een bepaalde soort luisteraar. Hier klopt het geluk aan de deur. Onze Kempen stelt nooit teleur. Want die gewone volkse, zelfs een beetje, zeg maar, verwaarloosde mens heeft geen enkele keuze. Die moet op zoek, die moet gaan draaien aan zijn radio. Klopt toch niet? Dat is compleet onrechtvaardig. En je kan maar naar één zender tegelijkertijd luisteren. Als de zender
waar jij je thuis voelt, de perfecte muziek speelt. Wat maak je je dan zorgen over een ander net dat misschien platen speelt die jij uitspuwt? Ik begrijp het probleem niet. Alles is begonnen denk ik met marktstudies en marktonderzoeken van wij gaan weten welke luisteraar naar jouw radio luistert. Vind ik absoluut de flauwekul. Als je zou merken wie er op dit moment luistert naar de zender waar ik voor werk, Joe, dat is zo divers. En als je dat publiek zet naast het publiek van Studio Brussel, je merkt dat niet aan de mensen. Oké, Studio Brussel zal iets jonger en trendier zijn, maar in wezen ga je niet kunnen zeggen, ons publiek, maar maak het eerst gaan zeggen, dit is het strakke profiel voor 18 tot 44. En het komt altijd op hetzelfde neer. 44 is het scharniermoment. Na 44, vergeet het. Dan houden ze ook niet echt nog rekening of optimaal rekening met je. Kom bij mij, oh, dicht bij mij. Zie je niet mijn verdriet. Ik vind niet elk Vlaams liedje zeer goed of fantastisch. Ik vind zelfs heel veel dingen ondermaats. Maar dat neemt niet weg dat mijn smaak niet de smaak is van het gewone publiek. En ik wil gewoon de stem van het volk even vertegenwoordigen. De gewone man in de straat, die zelden of nooit in de pen kruipt, die zich daar misschien ook niet druk over maakt, maar wel in feite in de kou wordt gezet. We dansen de Zumba, we dansen de Zumba. Calypso, merengue en salsa beat. Het mooiste voorbeeld is Laura Lin. Laura Lin wordt als een soort van patronesse van de slechte smaak naar buiten gebracht. En jammer genoeg door de openbare omroep. Dat doet pijn, vind ik, voor mezelf, omdat dat is niet de openbare omroep die ik ken van vroeger. In een marktstudie zeggen ze, Laura Lin gaan we even weinig draaien als extreme hardrock. Dan denk ik, wat is dit voor een belachelijke vergelijking. Er zijn van die dagen dat ik zou willen vragen, hou jij nog wel van mij? Ze wordt gewoon te kijk gezet. Het is een soort van heksenjacht. En op een of andere manier blijft zij wel trouw. En is het aan de orde of het goed is of niet, daar gaat het niet over. Er is duidelijk een heel groot trouw publiek voor Laura Lin. Als er een plaat uitkomt, heeft ze meteen goud of toch 20.000 verkochte cd's zonder één keer op radio gespeeld te worden. Merkwaardig toch? En dan zegt de radio, nee, wij draaien dat niet. Ons luisterpubliek hoort dat niet graag. Dan denk ik, hè? In de muziek bestaan ook veel racisten. Hun kop is leeg. Als ik morgen 100% een programma maak vol bloed Michel Follet, zal het trouwens ook geen programma zijn zoals ik misschien in mijn boek vertel. Ik heb een vrij elitaire smaak hoor. Maar dat maakt ook niet uit. Ik kan mij in allerlei bochten wringen. Een goede radiomaker is polyvalent, is inzetbaar voor alle mogelijke programma's, vind ik. De onverbloemde waarheid over het Vlaamse lied was dat. En ik mag 5 exemplaren van het boek cadeau doen met de groeten van uitgeverij Vrijdag. Het enige wat u daarvoor moet doen om er zo eentje te winnen is een sms'je sturen met erin de naam Bladwijzer naar het nummer 3024. Zo eenvoudig is dat. En hiermee zit deze aflevering er helemaal op. Het laatste woord geef ik graag aan Emma Verlinde uit Mechelen, een aanstormend talent. Ze is 10 jaar en won al verschillende keren de Dr. de Gruyter voordrachtwedstrijd. Nu zaterdag treedt ze tijdens het weekend van de amateurkunsten op in het cultuurcentrum van Mechelen. En wij kregen alvast een exclusief voorsmaakje. Tot volgende week. Ik ging zitten, maar... Oh, wat een strop! Ik krijste en sprong meteen weer op. Dat heuveltje, dat leek wel fijn. Maar bleek een stekelvarken te zijn. Wel 100 stekels brandden sterk in mijn arme achterwerk. Met dikke tranen in mijn ogen ben ik toen naar huis gevlogen. Thuis begon ik meteen te gillen. Mama, kijk eens naar mijn billen! Maar mijn moeder, altijd bedaard, keek naar beneden en zei onvervaard, het is beter stekels op zulke plekken niet zelf proberen eruit te trekken. Ik denk dat dit meer een werkje is voor onze dokter Schillevis.